Het personeel van Doeksen is botskrokken. De Vlieland vaart letter op het dag weer nevens gewoon het dienstregeling. Dit is de haven van Haasvermidje. Maar vermoed betiet, maar de eerste afvaart van Vlieland gaat het goed mis. Er is een auto met hege snelheid de bergen oprieden. Vlielander Tjerk Dijkstra zit op het boord. Ja, wat is er een hand op plaats? De een zit er nooit, lijkt een auto lijkt er in het water. Nou ja, zit er in, zit er daar wol in, zit er net in. Maar er bleek de wol in te zitten. En ja, dan wordt het wel heel erg triest om boord. Maar op dat moment meestal beginnen te goelen. En meestal die binnen wat van de kaart. En dat is juist eigenlijk voor die gebeurt. Die auto is op het laatste moment van de brug af naar beneden geraakt. Heeft de achterkant van het schip nog net geraakt. En de achteruit van de auto was eruit, dus de auto is daarna heel snel gezonken. Een maaiwerker van Doeksen is voortdurend achter de vrouw omgesprongen, maar dat mocht net helpen. In de haven is het 5-6 meter jip. Maaiwerkers en opvarenden binnen opvang om boord. Op Vlieland mooi geen personenauto's komen, alleen die van de eilanden zelfs. De vrouw van 22 ging naar alle gedachten een ontheffing. Vraag is wel hoe het kind dat de vrouw ont de bregen ta terugrieden koer. Vol met adrenaline is ze gewoon vol gas naar die boot gereden. Ik moet die boot halen. Maar er zit dus net nog een fysieke afscherming. Nee, op het schip zit wel een hek. Dat was ook naar beneden. De vertrekprocedure was gaande. Maar nee, de brug staat omhoog, stoplicht staat op rood. Maar ze heeft dus wel met hoge snelheid is ze gewoon die brug opgereden. Ja, dat is een feit. Reden voor Doeksen om op een nij de veiligheidsprocedures in het lucht te houden. Om te proberen dit natuurlijk in de toekomst te voorkomen. Dus ja, daar gaan we zeker naar kijken, uiteraard. Vanmiddag stappen maaiwerkers van slachtofferhulp om boord om de maaiwerkers van Doeksen bij te staan. Gewoon binnen voort waarom het werk gingen, oren wie het te bot van de kaart. De politie docht onderzoek naar het ongeluk.